500 jaar geleden kwamen de eerste Hollandse kolonisten naar het noorden van Friesland, naar wat later de gemeente Het Bilt zou worden. Nog altijd praten zo'n 6000 mensen hier hun eigen taal. Over de herkomst en de huidige positie van het Bilts gaat het nu volgende programma. Het Bilt is al 5 eeuwen recht. Rechte beeldieken. Lijnrechte kabels. Rechtgroeven sloten, recht trokken reugen van eerpels en wuttels. Rechte grippels door het slikveld. De Biltse taal, rechtlijnig, sluit recht uit wat men wil. De Biltse hardkuters houden hun rug recht. Met recht en reden is het Bilt al 5 eeuwen recht. Keers recht. Uiteraard is het Bilt een opbouw van een aantal rechte lijnen. Die dieken natuurlijk, de Koude Diek en de Zuiderdiek en zo. Maar ik denk niet dat dat nog heel specifiek is voor het Bilt. Dat is in wezen specifiek voor elke polder. En er zijn natuurlijk bergenpolders in Nederland. Wat wel volstrekt uniek is die taal. Het Bilts is gewoon, dat wordt nergens anders gesproken dan in het Bilt. En wat mij dan fascineert eraan is dat nog na 500 jaar, ik kwam vanmiddag hier ook naartoe rijden en dan denk je, ja, 500 jaar geleden, na 20, 30 jaar, werd die taal hier gesproken en het is eigenlijk nog hetzelfde. Wij zijn hier aan de Oude Diek. Nou, dat is het levende bewijs van dat het Bilt inpolderd is, nou 500 jaar geleden. In 1505 kwam hier een prot Hollanders van de eiland, van Zuid-Holland, van Zeeland. En die kwamen hier met een prot arbeiders om die diek aan te leggen. En daarmee dat is dan ook het begin van het Bilt. En ook het begin van het Bilts. Zij hebben hun taal, hun dialect metgenomen. Het wil niet zeggen dat er niet Friestaligen misschien ook wel aan diezelfde diek werkt hebben. Maar ik denk toch dat het merendeel van Hollandse komen over. En dat daardoor het Hollandse nou zeg maar zegevierd heeft. En er is een mengtaal uit ontstaan en dat is het Bilts. En dat praten we nog altijd. Omdat ik toevallig met taal in aanraking kom en hoop, ik ben dagelijks met taal bezig, is het voor mij natuurlijk gewoon materiaal. En het Bilts wordt eigenlijk ook alleen maar steeds interessanter. En onder invloed van het Bilt 500 verhaal ben ik er nog meer mee bezig gegaan. En het wordt eigenlijk ook alleen maar steeds interessanter. Omdat je toch uiteindelijk dan toch weer meer dat Bilts specifieke, het specifieke van het Bilts ontdekken. En dat zit hem toch met name heel erg in de klanken en in bepaalde woorden zelf. Bepaalde woorden die gewoon alleen maar in het Bilts voorkomen, weet je toch wat meer dan met spullen gaan. En dat zit hem dan ook toch vaak weer in die klanken. En dat is mooi spulgoed eigenlijk. Eén keer in de week verschijnt de Biltse Post. Alle tiesjes wordt de kranten opmaken bij printerij Leer en de Jong in Sint-Anne. Er is al een lange traditie dat er bijdragen in het Bilt zien verschijnen. Dan moet ik direct ook even een kop naar kijken, want dat vind ik wel heel cryptisch. Oude Bilt zelf voetbal tegen Rijperkerk / 1 helft. Wat had hij denkt? Slechts voetbal of bezig staakt? Ja, dat weet ik ook niet. Ik ga al wat lezen. Het is wel nieuwsgierig voor zelf. Het leest wel, hè? Oude ziel. Nee, dat weet ik niet. Hij moet even naar huis? Hij moet even naar huis. Dat verschilt wat van week tot week, maar we hebben wat vaste onderdelen. We hebben de beeldspraak, de column hier op de voorpagina is altijd in het Bilts. Daar heb je een groepje van man of 6, 7 voor. Daar willen we ook graag een Friese aflevering aan toevoegen. We zijn vorig jaar begonnen met een Biltse strip.
Dat is een strip die wordt geproduceerd in het Nederlands. De Studio Roede. En die wordt in samenwerking met de Stichting Ons Beeld wordt die, ontzettend beelds. En daar hebben we dus een beeldse strip van gemaakt. Er komt wel eens wat beelds binnen van een sportvereniging of zo. Mensen die ook echt met die taal bezig zijn en zeggen van het is belangrijk, die krijgen wij, het is belangrijk om die beeldse taal op het leven te houden. Want dat wij er niet voor zorgen dat wekelijks er wat verhaaltjes in het beeld bij de mensen op maat liggen. Ja, dan krijgt men eigenlijk geen beeld meer onder ogen. Het is eine pieken weer. Het is nog eine pieken weer. Er zijn er meer mensen die denken dat het dan koud is, maar het is mooi zacht weer. Eine pieken weer. Ik geloof dat het hetzelfde in het Fries is. Maar het is wel een mooi woord. Mensen willen misschien er wel stukjes van leveren voor de kranten, maar ken mensen natuurlijk al je rare schreeuw. Wat is je ervaring? Nee, want de ervaring die ik heb met het schrijven van het beeld is dat daar staan protsfouten in. En ja, wat dat betreft kan ik alleen maar de cursussen van de Stichting Ons Beeld aanbevelen om dat wat beter te doen. Maar daar staat een protsfouten in en het is ook niet zo makkelijk. Het Fries luidt redelijk dichtbij het beeld, maar het is heel wat anders. En daar vergist men hem vaak met. Wat actuele verhaaltjes? Of, Nou, ik deel eerst de hele boel maar even uit. Want anders dan moet er iets balans en dan zeg ik direct wel even hoe we het aanpakken. Mooi mensen. Welkom op deze Waarom Kom Hebben. Wij doen vanavond weer wat aan beelds. En ik hoop dat dat, net als op een cursus ergens, wat verloopt in een plezierige sfeer. En dat we genoegen beleven zullen aan het omgaan met de taal. Er gaan 2 cursussen in het winterhalfjaar de deur uit. En die worden gegeven of verzorgd door de Stichting Ons Beeld. En ik mag dan die cursussen geven. En er zijn 2. Eén is voor mensen die graag wat over die taal weten willen. Dus dat zijn mensen die hier nijkomen binnen. Dat is de cursus Beelds voor niet-beeldstaligen. En de tweede cursus, dat is een cursus die richt hem op bilkets. Dat zijn dus mensen die het beelds praten. Maar die het ook graag willen om in hun taal wat te schrijven en te lezen. En de taalschat een beetje op te halen. Nou wou ik graag even dat je het stencil erbij nam. Dat begint met de letter E op het eind van een lettergreep. Dat stencil. Nou, en hier op een eind van een lettergreep. Wie kent zo even een woord ophoesten wat die in zit? Hine. Hine, dat is wel een mooi woord. Hine. Waar zijn we hine? oh, hine. Ja? Gewoon om er even weer in te komen. Een E met een dakkie. Is beeld een moeilijke taal eigenlijk? Nou, dat is correct uit wat voor hoek je komen. Ik vergelijk het wel eens met het leren van Fries. Of het leren van Fries en het leren van beelds. Mensen die hier komen te wonen, daarvoor is het makkelijker om eerst het beelds te doen en daarna het Fries. Dus omdat er ook elementen uit het Hollands in zitten. Dus dat is wat makkelijker. Kijk, het praten dat is wel goed. En tenminste, nou ja, alleen het schrijven en een beetje onderhouden, dat is wel belangrijk. En nou ja, dat blijkt wel dat je dat dus soms helemaal niet goed kennen. En dan is het toch wel nodig dat je even een cursus doen kennen en een beelds woordenboek erbij hebt. Ja. Ja, we zijn zelf ook pakkelane kinders. En dat je die taal goed doorgeven kennen, dat is op zich ook wel, ja, dat is op zich wel mooi. En geldt het voor de meeste oren hier op het beeld, dat ze die taal graag terug aan willen nog? Of, Nou, dat weet ik niet zozeer, maar voor mij is dat wel heel belangrijk. Ja, dat is de IMM-taal. Dus, Nou, ik vind het toch altijd moeilijk. Ja. Ik bedoel, die kapjes en streepjes en
Nou ja, ik schrijf heel graag, maar ik moet het altijd wel even naast zien laten. Want ik krijg het niet gauw onder de knieën, dat moet ik eerlijk zeggen. Ik vind het moeilijk. Ja. Ze lachen me altijd uit. Ja, ik schijn vreemde woorden te zeggen die, ja, kleine, lult, vinden meesten wel gek, soort dingen. Maar altijd uit lacht. Wat is dat kreeg? Lult? Ja? Leeuwarden. Klein biertje, winkelwagentje, soort ding, karretje. Als men die taal gebruikt en erin schrijft en erin praat, dat bij al in de taalgroep nog zo klein, dat een geweldige positieve uitwerking heeft voor die mensen. Dat er in hun memmetaal schreven en praten wordt en dat waardeerd wordt. En een van de meest opvallende dingen voor mij is altijd dat mensen in moeilijkheden, bij een sterfgeval of zo, de advertentie in hun memmetaal hebben willen. En dat doet me bijzonder goed. En dat zijn emotionele dingen, want een taal heeft vanzelf een geweldige emotionele lading. En Bilkes binnen emotioneel, denk ik, hè? Ja, maar zouden we anders wezen als Fries? Ik denk niet dat dat zoveel uitmaakt, hoor. Denk ik niet. Ze zeggen ook wel eens dat we hier wat hard en wat rauw en taal binnen, maar als je ziet een prachtige gedichten naar Arjen Dijkstra schreef. Dat is gewoon geweldig. Die man heeft een paar jaar geleden de Beeldse Cultuurprijs gekregen, zeer terecht. Nou, dat ben werkelijk ontroerende gedichten met een heel mooi taalgebruik. En nu krijgen we Arjen Dijkstra. Hij zal gedichten voorlezen uit het nummer Ik nog wat oors. Het gaat in gedichten, hier in het nummer, zelf vaak over het beeld, maar ook over het beelds. Juist. Ja, maar. Daar staat dan nog boven het beeld. Hier wortelt wezen. Aarde. Thuis. Wien. Rozig. Rustig. Luchten. Licht. Een dik denkt erom. De zee wacht op raak. Een slag volk dat vaak zooit werd op staat. Een taal. Eiland dat geen dik omluidt. Een dam toont verdrinken hoeft als hart. Het zout bebakt in brood dat groot brengt. Uiteindelijk is het toch gewoon de taal. Hoe het dan met anderen omgaat, welke woorden als gebruikst en het cultuurtje noem ik het nog maar wat erbij komt, dat ontstaat uiteindelijk toch vanuit die taal. En een stukje humor, wat er is, kist wel zeggen, een soort Beelse humor, dat geloof ik wel. Dat is die oors als in de rest van Friesland of Nederland? Ja, en dat hangt toch erg samen met dat directe, met dat verschrikkelijke recht voor rapen, botten. En het hun, hè, dat vind ik heel, dat is ook natuurlijk, dat is een algemene term. Die het voor Friesen geldt, voor Hollanders, dat hunnen, dus ik kan niet zo goed een Nederlands woord bedenken even, zo gauw, maar Fries is natuurlijk ook, bestaat ook wel hunnen. Maar dat is echt een opjutten, dat krijg je zo lang tergen, totdat die zomaal wordt. He, het is een spelletje vanzelf, dus ik zit daar krijg zo lang te stangen of op te jutten, totdat het maal wordt. En nou, daar gaat het krijg om. Die Hollandse invloed, die vindt dus 2 keer plak. De eerste keer met de bedieking, er is een stuk bewaard gebleven bij Thomas Beukelaar, werd in staat dat Thomas Beukelaar met het gevolg van 800 man die diek aanlooit. En dan de tweede invloed, de tweede Hollandse invloed is dan dat het land pacht wordt door Hollandse boeren. Op een kaart uit 570 maakt het toch Jan Janssons Koster is de zien hoe die Oordebeldiek de boeren gaan vestigen. Die Hollanders die komen uit vele streken, komen die in Noord-Friesland te wonen. En die stichten dan 3 dorpen, de latere 3 beelddorpen, Sint-Jabek, Sint-Anne en Vrouwbuurt. Maar die noemen zij naar plakken uit Zuid-Holland. We hebben Sint-Jabek hiette vroeger Wijngaarden, Sint-Anne hiette vroeger Altona en Vrouwbuurt hiette vroeger
Keivoek. En dat zijn nou nog 3 plakjes die in het zuiden van Zuid-Holland liggen. Dus dat zijn sowieso Hollandse invloeden. Je kan je voorstellen, de emigranten die uit Friesland naar Amerika toe gingen, die stichten daar ook dorpen. En die noemden ze naar hun dorp waar ze wegkwamen, of bijvoorbeeld naar Friesland zelf. Dus dat vond hier in 1505 ook al plak. Dit is de atlas van Eekhof. Wij zien weer de oude diek, zoals die aangelegd is in 1505. De nieuwe diek, 1600 aangelegd en dan nog de beeldpaal, daarna weer ten noorden van. En dan valt ons op, ook ten opzichte van de rest van Friesland dan, dat alles recht is. De dieken zijn recht, de percelen zijn recht, de kabels op het nijbeeld zijn allegaar keersrecht. En de dieken die daar weer op aansluiten, die zijn weer haaks. Dus het is allegaar rechtlijnigheid. Liek als de bilkers. En die ben, ik durf het wel te zeggen, lieke rechtlijnig als de dieken die het hier op het beeld liggen. Ik heb hier de kolom van Albert. Ja. Hij moet nog even, ik heb hem corrigeerd, dus hij moet nog even opnieuw gezet worden. Maar ik kan wel zien hoeveel ruimte dat hij in heeft. Ja, door de lengte. Dat is, ik denk dat hij krijgt dat de helft komt ongeveer. Voor het grootste pad wordt dus alles wat de mensen in het beeld zeggen, wordt ook in het beeld in de krant zet. Dus mensen die het beeld praten, bijgelijks in de raad, dat komt ook in het beeld, in geefbeelds in de krant. Waarom? Nou, beeldsadvertenties, zeker familieberichten, dat gebeurt steeds meer. Heb ik het idee. Ja, ik denk ook dat de mensen iets meer waardering krijgen voor de eigen taal. Dat dat toch een belangrijke positieve situatie is. De andere kant is vanzelf, zou je dus zeggen moeten van de Beeldse Post moet helemaal beeldstalig. Ik denk dat je dan een bepaalde drempel overschrijdt, want dan wordt het lezen, dat vertraagt dan vanzelf wel een beetje als men beelds leest. Dus je moet het daar doseren, zodat het in de provinciale kranten ook gebeurt. Die ben ook niet, die hebben dus ook van alles wat. Van alles, ja. Ik wou toch nog even dicté geven. Ik lees eerst de zinnen in geheel. En dan doe ik hem in delen. Zin 1. Ik heb de rand van het zwembad schoonmaakt. Het is gewoon gek als je beeldje memetaal noemen. En je kan niet deze vriendin weet je altijd beelds met praten en weet je niet thuis met doen en dan schrijf een kaart in daar. En dat doe je in het Nederlands. Dat slaat eigenlijk nergens op. Zou je op het schoolplein horen, daar wordt geen woord beelds meer praten. En ja, dat vind ik gewoon altijd heel spietig. Hè? Ik bedoel, in onze tijd, en dat is dan nog maar een korte tijd. Dan praten wij alleen maar op het schoolplein beelds. En nou ja, je hoort geen een meer van de kinders, die praten allemaal Hollands. Dus ja, ik ben er erg voor dat we het beelds promoten. Van harte welkom, allegaar, hier in de bibliotheek van Sint-Anne. Het is fantastisch dat hier zoveel mensen binnen, maar vooral zoveel kinders binnen. Nou, dat is natuurlijk prachtig, dat vind ik geweldig. Zonder verplichting van het Friesk op Squallen wordt er op Beeldse Squallen ook aan het beeld dienen. Al een paar jaar organiseert de stichting Ons Beeld bij de bibliotheek een verhalenwedstrijd voor de Squallenbaan. Als mooiste verhaal was dit hier, droeg de Beeldse band het verhaal Pukkie van Tjerk Bosje uitkezen.
Hey, mooi gedaan. Gefeliciteerd. Dankjewel. Wij krijgen een plot import en daardoor krijgen we een ander soort beeld. We hebben het niet meer over de haag, maar we hebben het over de heg. En we hebben het niet meer over het reeterrein, maar we hebben het over het schaatsen. En dat zijn dingen dat verontrust ons wel een klein beetje. We willen wel weer waarom naar het oude, want dat is dan het echte beeld waar wij het mee doen moeten. Dus wij proberen constant maar weer te stimuleren dat beeld erin te brengen en beeld op school zien te krijgen. Dat vinden wij belangrijk, want wij willen die taal gewoon handhaven. Mijn hele familie praat Beelds. Heel veel die geen Beelds praten begrijpen dat ook niet. En dan vinden ze het moeilijk om te zeggen. En vind je het een moeilijke taal? Nee. Want de praat er dus. Ja. Nou, we hebben eigenlijk geen Beelds op school, maar wel eens Fries. Een paar keer, 1 keer in de 3 weken. Dus dat is niet echt zo vaak. Wat praat je dan bij die schoolvakanties? Dan praat ik dan Nederlands. Ja, in oude ziel praat ik niet Beelds? Nee. Nou, sommigen, maar daar merk ik dan helemaal niks van. En thuis? Dus daar praten ze ook Beelds, ja. Een van de problemen, denk ik, als je kijkt naar het basisonderwijs op het beeld, is dat er nauwelijks nog beeldstalige onderwijzers en onderwijzeressen binnen. Dat houdt met 1 of 2 op de 12, 13 basisscholen die we op beeld hebben. En dat is natuurlijk op zichzelf wel een probleem, waardoor dat voor degenen die het niet beeldstalig zijn, toch het beeld wat verder afstaat in je denken en in je voelen, dan had je wel beeldstalig wezen zou. Het is een periode geweest dan waar beelds, nou dat praten je niet. Dat hoorde niet, dan hoorde je er niet bij. Dat moest Nederlands wezen. Ja, en dat gaat er toch weer een beetje, hoor. En dat hopen we vanzelfs ook dat oude lui ook weer volop beeldsten en kines praten gaan. In plaats van Nederlands, want dat is wel een beetje een trend geweest de laatste jaren. Maar wat ons nou enorm in de kaart speelt, is al die beeldse bandjes. En daar met de jeugd. Hier stimuleren ze er weer met. Ze vinden het ineens ook weer leuk. En het is niet nu weer meer om beeld te praten. Ze vinden het mooi. Een paar jaar geleden met Hendrik Elings en ik begonnen met wat we altijd al deden, maar echt dan alleen maar beeldstalig. Dus het is nou eigenlijk een soort bandje geworden van een soort duo, Boogie Woogie duo, is het eigenlijk een soort bandje geworden en dat heeft resulteert in deze cd. En die is eigenlijk toch wel voornamelijk het gevolg van het beeld 500. Dat het met name mij toch wel dermate inspireert en ook activeert om een aantal liedjes te schrijven. En ja, de meeste daarvan die staan hier op deze cd. Nou, goedemiddag. We hebben een keer in de grote kerk van Sint-Jacob gespeeld en toen waren de burgemeester door de organisatie uitgenodigd om dat te presenteren. Maar hij vond het hartstikke leuk en wij vonden het ook allemaal hartstikke leuk. Dus toen dacht ik van nou, misschien is het wel aardig om hem, omdat het ook beeld 500 is. Hij is toch de burgervader en ook een soort ambassadeur van het beeld, het beelds. Hem die cd te geven. En nou, toen kwam van het een het ander. Misschien wil hij wel gitaar spelen. Dus zodoende. Ik begin er altijd prat op dat ik vrij makkelijk de orentaal leer en spreek, Frans, Duits, Engels. En het beeld heb ik geleerd. Ik ben op cursus geweest bij Henk Kas. En om het nou in de praktijk te broeken, dat valt me bijzonder al. Oude weken weer we nog op visite bij een echtpaar dat zegt getrouwd weer. En die praten, ik zag prachtig beeld. En toen zei ik nog, dat komt volgens mij terug dat je hele gestel daarop inricht is. De klank van de echte bilkert is ik zodanig dat je als niet-bilkert het nooit even narekent. Wat het allerdichtst bij daar staat, qua taal en qua klank,
Qua betekenis, dan kiest hij het allermakkelijkst, het allerduidelijkst in dat beeld uitdrukken. En mijn Nederlands is in feite ook een soort verbeeldst Nederlands. Nog even los van het accent, maar nou goed, op een gegeven moment als het een uur praat, dan verandert het wel. Maar als ik begin te praten, dan betrap ik me heel vaak op beeldse uitdrukkingen die is gewoon vertaald. Dat is heel logisch natuurlijk. De ene is er wat handiger in dan de ander, maar het staat toch, het zit in een systeem. Maar het beeld begint gelijk bij het begin en dat gaat niet meer voort, man. Dank u. Ja, hoi Jaap Peter. Hoi Jaap is bij ons aangeschoven. Welkom, hoi Jaap. Het is een vaste rubriek, zo soort zo deen. Eén keer in de maand hebben we de vaste rubriek, zo soort zo deen. Ja, zo soort. Zo soort. Wat voor verhaal heeft vandaag, Jaap? A nice way to drink. A nice way to drink. Buiten mij waren er geen klanten in de kroeg. Krijgt van 9 uur, ging de telefoon. De barkeepster zei tot zo en hong op. Een man bracht met aluminiumfolie afgesloten ovenschaal. De barkeepster drukte de sigaret uit, gaf de man een fasie en begon uit de schaal te eten. Er is natuurlijk niet een schrijftraditie, dus nauwelijks. Dus in wezen wat ik schreef, dat is dan ook echt spreektaal. Het is vrij volks natuurlijk, spreektaal. Bestaat niet zoiets als een literaire taal, zoals het Fries dat toch heel duidelijk heeft. Absoluut. En het Nederlands natuurlijk ook. Nou, dat ken ik dus niet doen. Dus dat is allemaal mogelijk. Nou, dan komt het al sneller tot tafereel misschien. En om daar dan niet in te vervallen, ja, dan probeer je toch, je probeert een situatie te schetsen, maar op zo'n manier dat het dan nog wel een, zeg maar, hoe moeilijk woord het ook weer is, literair verantwoord is. He, dat het niet een volkstafereeltje is, maar dat het toch, zeg ik, het is literatuur voor mijn pad, in ieder geval het liggend erop, maar het is Beels. Terwijl het op voorhand eigenlijk onmogelijk is. Want Beelse literatuur bestaat er eigenlijk niet. Dit gedicht heeft geen titel. Dat gaat zo. De kadallaars, ik wacht op Hoyt. Het is 3 uur in Sint-Jabek. Overdaar van een warme eerpelregen en uit een skuur klinkt een muziekdoosje. Aan de rand van de dik, op het hoogst, droogt een witte was. Er borstens drinken uit de donkere plakken van het laad. Vannacht visten wij. Ik vong 2 witvisjes Hoyt. Looi beide op een zij, liet ze in het licht van een zeetoren. Ik zocht en sliep het water Hoiland. Bewaar me en overdaar zo stil van vogels. Ik denk dat het voor alle kleine talen geldt dat het een hele moeilijke zaak is om die ook kwalitatief overeind te houden. Dat is zo. Maar dat ontslaat ons niet van de plicht om er alles aan te doen om dat stukje eigenheid, dat stukje kleur, om dat in stand te houden. Ik zie wel dat het blijft. Men heeft er wel toch liefde voor. Er zijn toch een prot mensen die bewust kiezen om toch dat beeld te onderhouden. En ook van Veren. Ik had verleden week nog een vrouw aan de telefoon van 71, die had al 50 jaar buiten beeld woont en die praat gewoon heel beelds nog. Dus het blijft wel hangen. Dat zie je natuurlijk wel bij andere talen. Ik ken zo even in mijn hoofd maar een voorbeeld van het Cornwalls, ik geloof dat het zo heet. Er waren op een gegeven moment nog 2 sprekers die taal beheersten. Dat hebben ze echt kunstmatig geconserveerd. Nou, die toekomst kan het beeld natuurlijk op een gegeven moment ook te wachten staan. Maar momenteel binnen het krijg ik uitrekend minstens 6000 sprekers. Dus dat zal voorlopig niet gebeuren. En ja, heel eerlijk gezegd, ik bedoel, als het verdwijnt, ik zal er dus inderdaad niet meer met maken. Maar ik geloof, ik kan daar niet, ik zal er niet wakker van liggen. Als ik zie dat we met alle aan de gang zijn, dan ben ik niet zo pessimistisch. Iedereen die is geweldig enthousiast om dit leven te houden. En als ik zie hoeveel meer dat er op dit moment met aan de gang zijn, op allerhande manieren, nou, dan ben ik dan niet bang van dat het verloren gaat. Beslist niet. En wij zullen een beetje bij schaven moeten, want ja, wij krijgen van alle kanten krijgen we aanval. En dat moeten we dan maar pareren. Dat we zeggen van, dat kunnen we teugen. En dat moeten we met een ander zien, om dat toch een beetje in de
juiste vormen weer te geven.